Ik ben Glenn Verzolingen, 30 jaar. Het was altijd mijn droom om profvoetballer te worden. Ik ben begonnen bij SV Hoofddorp in de jeugdopleiding en vervolgens 1 jaar bij Haarlem gespeeld. Daarna bij Ajax in de jeugdopleiding terechtgekomen. En dat was ook de periode dat ik ben begonnen tijdens mijn studie bij de Johan Cruijff Academy. Ik heb hier gestudeerd van 2009 tot en met 2014. We zijn hier op Sportpark de Toekomst. Sportpark van de jeugdopleiding van Ajax, waar ook het eerste elftal traint. Ik loop hier zelf ook al een tijdje rond. Ik voetbal nu 14 jaar bij Ajax, 4 jaar in de jeugdopleiding gevoetbald en dit is mijn 10e seizoen bij de Zaterdag 1. Ik werk inmiddels ook 8 jaar voor Ajax, 4 jaar vanuit Place United voor Ajax projecten en nu 4 jaar voor de Ajax Coaching Academy, waar we ook het kantoor hebben hier op de toekomst. Bij de Ajax Coaching Academy ben ik content manager. De Ajax Coach Academy is een afdeling die de kennis bij Ajax verzamelt binnen de club. Voornamelijk met de focus op het voetbal. Om de kennis vervolgens te kunnen borgen en ook om het deelbaar te kunnen maken. En dat doen we voor verschillende doelgroepen. Voor intern partnerclubs in Nederland, partnerclubs internationaal. En ook overige geïnteresseerden die geïnteresseerd zijn in de kennis van Ajax. Hoe Ajax talent opleidt. Mijn rol daarin is voornamelijk dat ik de content beheer. Vooral content voor opleidingen. Dus het maken van presentaties, het vertalen van voetbalinhoud. Als content manager van de Ajax Coach Academy ben ik vooral bezig om de voetbalinhoud te vertalen naar content die we gebruiken voor opleidingen voor de doelgroepen die ik zojuist heb benoemd. In mijn tijd bij de Johan Cruijff Academy zat ik in de klas met heel veel verschillende topsporters. Sporters van allerlei verschillende sporten, basketballers, zwemmers, tennissers, noem het allemaal maar op. Het zat er allemaal in. Ook wel voetballers, maar het blijkt toch wel dat er relatief weinig voetballers hun diploma halen bij de Johan Cruijff Academy. En dat die tussentijds stoppen of überhaupt niet aan de opleiding beginnen. Ik denk dat het zonde is dat er zo weinig voetballers de opleiding volgen en hun diploma halen bij de Academy. Ik denk juist dat de Academy ervoor is om topsport goed te kunnen combineren met je sport. Dus ik zou juist voetballers in het bijzonder willen aanmoedigen om de opleiding te gaan volgen en ervoor te gaan. Het biedt je kans om je breder te ontwikkelen. En mocht je carrière niet lukken zoals gehoopt, of je nou een korte of een lange carrière hebt in de topsport, het is altijd prettig om je breder te ontwikkelen en ook om een diploma te halen. Om vervolgens ook maatschappelijk sneller aan de slag te kunnen wanneer je carrière erop zit. Ik ben ambassadeur geworden van de Johan Cruijff Academy, omdat ik graag mijn steentje eraan zou bij willen dragen om meer voetballers te laten studeren aan de Cruijff Academy. En ook om die het succesvol te laten afronden. Het blijkt toch dat er ten opzichte van andere topsporters, andere sporten, dat er relatief weinig voetballers slagen. En ik denk dat dat zonde is. En ik zou graag mijn steentje eraan bijdragen om daar verandering in te brengen. Ik denk dat het belangrijk is dat er een goede binding is tussen de studenten en de mensen uit het werkveld. En dus ook de alumni van de Johan Cruijff Academy. Om vooral de ervaring uit de praktijk over te kunnen brengen op de studenten. En hen ook te inspireren met de kansen die er voor hen liggen. Ik heb een hele leuke tijd gehad op de Johan Cruijff Academy. Ik heb met veel verschillende sporters in de klas gezeten die allerlei topsport beoefende. Wat het leuk maakte is dat iedereen zijn eigen pad volgde en ook internationaal afreisde naar toernooien en trainingskampen, et cetera. En samen zaten we even goed in projectgroepen en maakte de Johan Cruijff Academy dat mogelijk dat de opleiding flexibel was ingericht, zodat iedereen tijdens de topsport dat goed kon combineren met zijn opleiding. Wat ik de studenten zou willen meegeven is: ga 100% voor je topsportcarrière. Dat staat op 1, maar wees je wel bewust van de kansen die er liggen om je ook breder te ontwikkelen en je topsport te combineren met een opleiding bij bijvoorbeeld de Johan Cruijff Academy.